Dit is hem dan, de opleidingswagen van de brandweer. U hebt hem vast al een keer zien of horen rijden. Vandaag was het de beurt aan chauffeur in de opleiding Mark van Rooij. In het dagelijks leven is hij eigenaar van een partyservicebedrijf. Maar hij is ook vrijwilliger bij de brandweer. Voor zijn werk zit hij geregeld op de weg. Maar in zo'n brandweerwagen is het toch net even anders. Ja, het is, elke situatie is anders. Alle personen, alle mensen reageren anders. De ene die denkt van, oh, ik moet remmen, want ze moeten er langs. De andere die rijdt wel even goed door, maar gaat aan de kant. Ja, en de laatste, dat is natuurlijk wel het prettigste voor ons. Dat we in ieder geval weten van, dat we veilig een kruising bijvoorbeeld kunnen oversteken. Om daar goed op in te spelen krijgen de chauffeurs een opleiding in Venlo. Dat het in de stad gebeurt is niet zomaar. Rempel. Rempel. De vereiste vanuit de landelijke organisatie, dus het Nederlands Instituut Publieke Veiligheid, is dat je in een omgeving moet rijden en het examen af moet leggen waar minimaal 100.000 inwoners zijn. Dus bijna al deze vrijwilligers zitten wel op posten in kleine dorpen. Maar de examens en de ritten moeten dus op de openbare weg in een grote stad gedaan worden. We rijden ook naar dorpen toe of naar ons eigen uitdrukgebied. Maar hier is het voor ons wat onbekender en het is ook wel uitdagender. Dus daar leren we wel wat meer mee. Nou, je hebt met meer factoren te maken. Hè. We hebben vaak ook stoplichten die in kleine dorpen niet zijn, of rotondes of snelwegen. Dus je kunt dan veel meer scenario's oefenen. Het verkeer in Venlo reageerde vandaag goed op de aanwezigheid van de brandweer. Maar dat is wel eens anders. Dat is ook in principe links, maar ja, zal een actie gaan doen zijn. Ja. Als een auto met toeters en bellen aankomt, schrik je vaak als andere automobilist. En dan is het fijn voor de chauffeur in de brandweerauto om te weten hoe mensen kunnen reageren en daarop te anticiperen. Ja, we hebben een instructeur langs ons zitten en die kan ons ook tips en trucs geven van hoe ergens op te reageren. En dat is wel prettig en dat kun je eigenlijk maar op één manier. En dat is in de praktijk, in het centrum of in een dorp. Links langs. Links langs, hè? Ja, dat laten we gelijk zien al, hè? De opleiding verliep vandaag prima. In het najaar start de veiligheidsregio weer met een nieuwe lichting chauffeurs.